De Roemeense brandweer is donderdagmiddag op zoek gegaan naar een jong poesje dat via de afvuur van een douche op de 7e verdieping van deze flat in het riool terecht was gekomen. De eigenaar van de kitten belde de brandweer met de mededeling dat er een jong poesje vastzat in de afvuur van de douche. Toen de brandweer bij de flat op de Olieslagerstraat in Romein aankwam, was het poesje al via de afvuur gans naar onder gevallen. In de kelder van de flat ging de brandweer op zoek naar de afvuurpiep waar de poes mogelijk nog in zou zitten. De andere flatbewoners die onder de betreffende flat wonen, werden gewaarschuwd om even niet water te gebruiken in de flat. Andere brandweermensen gingen vervolgens in de kelder van de flat op zoek naar de afvuurpiep waar het poesje mogelijk in zat. Ook buiten de flat werden in het riool gezocht, maar dat was zoeken naar een speld in een hooiberg. Later op de avond meldde de brandweer dat het beestje de avontuur helaas niet heeft overleefd. Wie het had kunnen gebeuren, dat is nog onduidelijk.